Loosappelingetjes van Just Us Perkament. Welkom bij een gloednieuwe aflevering van de Soundtracks Top 10. En deze keer gaan we gewoon een game behandelen. Eigenlijk de beste game ooit gemaakt voor een Nintendo console, namelijk Super Mario Sunshine. Dit is echt zo'n goede game, zoveel nostalgie. Ik zou deze game zo weer kunnen gaan spelen. Ik heb tijdens het maken van deze video ook elke keer zin om gewoon het GameCube te pakken en deze game te gaan spelen. Dit is gewoon zo'n goede game. Dus vandaar dat we deze keer Super Mario Sunshine de top 10 soundtracks gaan maken. Ik heb weer hulp gevraagd en het is weer aan Anouar van Totally Utopia. Hij heeft mij geholpen omdat hij dit spel ook super tof vond. Dus vandaar dat ik hem zijn hulp heb gevraagd. Mocht jullie het niet eens zijn met de top 10, laat dan even een reactie achter wat jouw top 10 is. En dan gaan we nu beginnen. Ik ga voor nummer 10, omdat Delfino Plaza zo erg blij en uniek is in een Mario-spel. Mario Sunshine blijft sowieso de favoriete Mario-spel van mij. En het is zo, ja, blijachtig is het. Gewoon heel mooi ook. En dat vind ik gewoon speciaal, dat het een nummer 10 verdient. Op nummer 9 staat Paint Boss Battle. Ik vind het altijd een cool liedje. Zo, dan moet je tegen van die hele rare slangetjes in die verf moet je dan gaan vechten. En ik weet altijd, Justin, die heeft altijd een super goede tactiek om deze bitch te verslaan. Die kan in een paar seconden de ding doodmaken omdat hij een bepaalde move met de knopjes doet. Dat hij gewoon zoveel water geeft dat hij altijd meteen geraakt wordt. Dus daarom vond ik deze wel passend op nummer 9. Nummer 8 is de short-lived kidnapping. Dat is wel het gevoel dat je geeft. Yes, er is iemand gekidnapt. Jij moet achter diegene aan. Je moet diegene redden, anders is het de lul. Op nummer 7 staat A Secret Course. Ik heb deze voor nummer 7 gekozen omdat ik het altijd... Het is een vet onderdeel van de game, zeg maar. Het is gewoon even anders dan de rest van de game. Heb je spuit niet meer. Ik vind dit ook de leukste games. En Justin vindt dit de leukste gedeeltes van de game. En Justin vindt dit de minst leuke gedeelte van de game, volgens mij. Dus ik speel deze soms. Omdat ik... Ja, ik vind dit wel echt hele toffe gedeeltes van de game. Nummer 6 is Bianco Hills. Bianco Hills is ook een hele mooie en unieke song voor een Mario game. Geeft me altijd een goed gevoel erover als ik die muziek hoor. En wil ik hem door en door verder met de Mario game gaan. Sunshine meer sterren regelen. En dat is waarom hij nummer 6 is. Op nummer 5 staat Rico Harbor. Nu zijn de levels in Super Mario Sunshine, de songs die zijn altijd aan Delfino Plaza gekoppeld, zeg maar dan op een andere manier. En dan vind ik deze wel heel erg vet. Ze geven heel erg dat Harbor gevoel, dat geven ze heel erg. En ik heb deze ook gekozen omdat in Rico Harbor zit de tweede moeilijkste level van de game. En dat is namelijk Yoshi's Fruit Adventure. Dat is zo'n kut level. Dus ik dacht, dit is een mooie voor op nummer 5. Nummer 4 is Gelto Beach. Dat is omdat het zo blij klinkt en echt goed gemaakt is voor een strandliedje. En aangezien het beach is, dus hebben ze het zo mooi gedaan. En het klinkt zo mooi en vrolijk is het en leuk. En wil ik alleen maar meer dingen exploren, dingen ontdekken in de game en zo. Op nummer 3 staat de Manta Storm.
Ik heb deze gekozen omdat ik vroeger vond ik dit zo'n eng level dat ik dit level nooit wil spelen. Nu vind ik het wel meevallen, maar ik vond dit het level is oprecht uit het niets opeens zo... What the fuck, wat gebeurt hier? Dus daarom dacht ik van, nou, deze verdient echt wel een plekje in mijn top 10. En ik heb hem dus gekozen voor nummer 3. En nummer 2 is bij mij Underwater Exploration. Omdat het zo mooi is. En het gewoon zo leuk klinkt voor een Mario game. In die tijd, jongens, moet je even realiseren wat voor dingen wij allemaal moesten meemaken om zulke mooie muziek nog steeds te horen. En het is gewoon zo tof om dat te horen. En dat waren mijn lijst. En op nummer 1, Pina Park. Ik heb Pina Park gekozen als nummer 1, omdat dit is zo'n vrolijk liedje. Ik kan hier echt heel lang naar luisteren. Ik heb ook de extended version op dit moment opgezet, omdat ik het gewoon zo'n lekker liedje vind. Ik vind het ook vet bedacht, dat pretpark. Het ziet er allemaal heel vet uit, dus vandaar dat deze op nummer 1 staat. Ik ben er heel erg blij mee. Geniet er nog maar even van. Ik wil jullie bedanken voor het kijken van weer een nieuwe top 10 soundtracks. Ook wil ik natuurlijk Anouar bedanken voor het helpen van het maken van deze top 10. En ik hoop dat hij me nog een keer gaat helpen met een andere top 10. Ik wil jullie bedanken voor het kijken van deze aflevering. Ik heb nog maar één ding te zeggen zoals altijd. En dat is adios amigos.